Goedemorgen, welkom bij een nieuwe vlog. Het is nu 5:00 ochtends. Onze eerste krokodilletje gespot. Daar, in het midden van het scherm. Oh my god! Hoi Goy! Oké, ik kom weer hier om. God bless you. But the bird is feeding herself. We zijn net afgezet. Even ontbijten zo. Oké, we hebben net ontbeten. We zijn klaar bij Udwala. En we gaan nu door naar Marissa. Koffers zijn ingepakt. So, let's go. Oké, we zijn in de supermarkt gestopt om snacks te halen. Kijk, ze hebben ijs. Ik ga eentje meenemen. En ik heb maar de tattoos van, want ik voel me echt heet. Ik ben nu al bij Marissa Beach aangekomen. Dat ik had gevraagd of we het doek naar beneden kon doen. Maar het was niet aan het ondergaan. Dus ik vind het lekker zo te genieten. Het is nu ongeveer 6:30 denk ik. Ja, 4:45. Alle tijd. Als jullie op vakantie willen komen, Sri Lanka is echt aanrader. Er is zoveel diversiteit te zien. India natuurlijk ook. Maar Sri Lanka is wel te doen qua grootte. En wij zijn er maar 10 dagen in totaal. Dat is best wel weinig eigenlijk. Eigenlijk is 2-3 weken wel minimum. Als je op elke plek wil rusten, dan ben je nu elke dag. We hebben elke dag wel gereisd naar een andere locatie.
En dat is ook gewoon best wel hectisch. Want je bent gewoon een half dag aan het reizen als je de opwerkschool neemt. En taxis kunnen soms heel duur uitvallen hier. We gaan misschien straks samen wat eten. Ik denk dat Felicia nu nog aan het zwemmen is. En toch even genieten van dit mooie weer. Eindelijk is ons eten. We hebben letterlijk een uur gewacht. Misschien wel iets langer. En we gaan echt van honger. We gaan echt van honger. Het is 9:45. Oh god. Goedemorgen en welkom bij een nieuwe vlog. Vandaag is de laatste dag van Sri Lanka. Wij gaan weer naar huis. De koffie is ingepakt. En we gaan straks naar Gallen, naar Nederlandse Poort. En dan gaan we naar Colombo. Oh, daar. Om de dag door te brengen. Want dat is pas 1 uur 's avonds weer richting Singapore. Nou, laatste dagje. Een paar dagen hier doorgebracht. Maar we hebben dus echt een late vlucht. 1 uur 's nachts pas. Dus een taxi komt ons ophalen. Dan gaan we de bus nemen naar Colombo. En dan de taxi naar de airport. Maar nu breakfast. Oké, we zijn net op de taxi afgezet. We hebben ongeveer een uurtje in de auto gezeten en geslapen. We zijn aangekomen bij Nederland kort. En ik zie daar een Nederlandse vlag. Dit is het Holland Fort. Oeh, kijk een eekhoorntje. Cute. Oké. Dus het is van Portugees geweest, dan van Nederland. Nederland. Usual house. Yes. I'm very proud of you, no? Oké, we zijn hier bij een kruidenwinkeltje aangekomen. Maar wij gaan zo weer terug naar Singapore. En ik ga daarna naar India. Dus voor mij is het echt wel nodig om dat mee te nemen. Alleen ik wil wel wierook. Dit is nooit spicy. Eindelijk een beetje luxe in al deze dagen. Finally! Van in grotjes slapen tot in de salonstoel. Zo overbelicht. Eindelijk eten. Hoe heet trouwens dit? Flame Grilled Portuguese Chicken. We zijn in de winkel Odell gekomen. Maar ik heb dus allemaal kleertjes om te passen.